Goedemorgen gemeente in deze dienst. Ook zij die meeluisteren via de livestream. De eerste collecte is voor de kerk, de tweede collecte is voor de diaconie. Onze dominee, de voorganger is dominee Mark Roepers. Lector is Willy Vlug, organist Menso Roon. Ons intochtslied is Psalm 103, de versen 1 en 8. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een goede en mooie dienst toe. Laten we ons in stilte voorbereiden op de ontmoeting met de Heer, onze God. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. En in zijn naam groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen. Laten we bidden. Hemelse Vader, hier zijn we bij elkaar om te vieren dat uw Zoon is opgestegen naar de hemel. En dat lijkt ver bij ons vandaan soms, uw hemel.
En toch is dat soms de plek waar we ook wel naar verlangen. Naar dat geluk. Naar die zuiverheid. Naar die duidelijkheid. Naar de plek waar rust is. En wij zijn hier achtergebleven op aarde. Met alles wat hier gebeurt. En we vragen u, wees hier met uw geest. Opdat wij u ontmoeten. Opdat we deel kunnen krijgen aan uw hemelse werkelijkheid. Hier op aarde. Geef ons geloof. Opdat wij bij u horen. Leg dat in ons hart. Want geloven, dat vinden we soms zo moeilijk. Alleen u kunt het ons geven. Leg het in ons hart. Zodat wij weten dat wij voor altijd verbonden zijn met u. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Dan zingen wij nu gezang 317, 1 en 2. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Handelingen 1, vers 1 tot en met 14. In mijn eerste boek, Theophilus, heb ik de daden en het onderricht van Jezus beschreven, vanaf het begin tot aan de dag waarop hij in de hemel werd opgenomen, nadat hij de apostelen, die hij door de Heilige Geest had uitgekozen, had gezegd wat hun opdracht was. Dat hij leefde, heeft hij hun na zijn lijden en dood herhaaldelijk bewezen, door gedurende 40 dagen in hun midden te verschijnen en met hen over het koninkrijk van God te spreken. Terwijl hij met hen at, gaf hij hun deze opdracht: ga niet weg uit Jeruzalem, maar blijf daar wachten op wat de Vader heeft beloofd, waarover jullie van mij hebben gehoord. Johannes doopte met water, maar binnenkort worden jullie gedoopt met de Heilige Geest. Zij die daar bijeen waren, vroegen hem: Heer, gaat u dan binnen afzienbare tijd het koningschap over Israël herstellen? Hij antwoordde:
Het is niet aan jullie om te weten wat de Vader in zijn macht heeft vastgesteld over de tijd en het ogenblik waarop deze gebeurtenissen zullen plaatsvinden. Maar wanneer de Heilige Geest over jullie komt, zullen jullie kracht ontvangen om mijn getuige te zijn en in Jeruzalem en heel Judea en Samaria tot aan het uiteinde van de aarde. Toen hij dit gezegd had, werd hij voor hun ogen omhoog geheven en opgenomen in een wolk, zodat ze hem niet meer zagen. Terwijl hij zo van hen wegging en zij nog steeds naar de hemel staarden, stonden er opeens 2 mannen in witte gewaden naast hen. Ze zeiden: Galileërs, wat staan jullie naar de hemel te kijken? Deze Jezus, die uit jullie midden in de hemel is opgenomen, zal op dezelfde wijze terugkomen als jullie hem naar de hemel hebben zien gaan. Daarop keerden de apostelen van de Olijfberg terug naar Jeruzalem. Deze berg ligt vlak bij de stad, op de sabbatsreis afstand. Toen ze in de stad waren aangekomen, gingen ze naar het bovenvertrek, waar ze verblijf hielden. Petrus en Johannes, Jacobus en Andreas, Filippus en Thomas, Bartholomeus en Matthäus, Jacobus de zoon van Alfeus en Simon de Zeloot en Judas de zoon van Jacobus. Eensgezind wijden ze zich aan het gebed, samen met de vrouwen en met Maria, de moeder van Jezus, en met zijn broers. Wij zingen nu Psalm 68, vers 6 en 7.
En na de preek zingen we gezang 663, 1 en 2. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Wie weet van jullie wat de eerste vraag was van de Heidelbergse catechismus? Dat eeuwenlang het lesboekje was bij de catechisatie. Wie weet wat de eerste vraag is? Ja? Wat is uw enige troost? Inderdaad, hoor ik al zeggen. Wat is uw enige troost? Beide in het leven en sterven. Dat was de eerste vraag. Ik heb hier ook een catechismus. En deze catechismus is niet eeuwenoud. Hij is niet zo lang geleden verschenen. Een jaar of 5 geleden. Hij heet de gewone catechismus. En de makers zijn heel goed bekend met de Heidelbergse catechismus. Ik denk zelfs dat sommigen van hen er ook catechisatie uit hebben gekregen. En toch vinden zij dat die oude catechismus vele mensen van nu niet meer zal aanspreken. En daarom hebben ze dus deze nieuwe gemaakt. Maar ze hebben het wel weer gedaan in de bekende vraag- en antwoordvorm, zoals ook de Heidelbergse catechismus is geschreven. En wat is nou de eerste vraag in deze catechismus? Ik zal het even opzoeken. De eerste vraag is: waar vind jij geluk? Dat is de eerste vraag. Dus het gaat niet meer om troost. Het gaat om geluk. Waren mensen in de 16e eeuw op zoek naar troost in dit leven? Wij, mensen van de 21e eeuw, wij zijn op zoek naar geluk. Ik denk dat er heel wat in zit. Hoe word je nu gelukkig? Is dat niet iets wat wij eigenlijk allemaal nastreven? We willen allemaal gelukkig worden. Nou, ik heb een mededeling voor jullie. Jullie kunnen stoppen met zoeken. Want, wat haal ik uit het nieuws? Nederland staat op de 6e plek in de lijst van gelukkige landen. Nou, dat komt toch heel veel minder. Nederland staat in de top 10. En is wel op de 6e plek in het World Happiness Report van de Verenigde Naties. Maar het is toch wel een beetje paradoxaal. De situatie waarin we terecht zijn gekomen. We zijn gelukkig, maar we klagen wel. En ontevreden zijn we ook. Dat hebben de verkiezingen wel laten zien. Die aardverschuiving. Die aardverschuiving wordt verklaard doordat de mensen ontevreden zijn. Dus hoe gelukkig zijn we nou eigenlijk? We hebben het gevoel dat de toekomst heel onzeker is. We hebben het gevoel dat onze welvaart ook niet meer echt toeneemt. En dat het ook niet meer vanzelf spreekt. Dat zijn allemaal dingen die een rol spelen daarin. Maar wat is nou eigenlijk geluk? Wat is dat nou eigenlijk? Geluk is toch ook een gevoel? Geluk is een gevoel dat je overvalt. En er zijn allerlei cursussen, zijn er. Een methode
om dat te bereiken. Hè? Mindfulness, dat is een methode die tegenwoordig heel veel is. En er zijn ook allerlei dingen in ons persoonlijk leven die ons geluk in de weg zitten. Ruzies bijvoorbeeld. De ziekte. De werksfeer op je bedrijf. Hoe noemen we dat? Koeieneren door leidinggevende ook alweer. Hoe heet dat? Dat heet grensoverschrijdend gedrag. Zo heet dat. En we lezen er zoveel over tegenwoordig. Ja. Een gevoel van eenzaamheid kan je ook zomaar ten deel vallen. Verdriet, frustraties. De lijst is eindeloos lang. Honderden voorbeelden van dingen die ons minder gelukkig maken. Geluk is iets dat ons overkomt. Dat er ineens is. En dan worden we als het ware opgetild. Het is iets heerlijks waarbij alle lasten van je afvallen. En dat is waar we naar verlangen. Vandaag is het hemelvaart. En we hebben net uit Handelingen gelezen dat Jezus werd opgetild. En naar de hemel voer. Ja, nou, het is ook een beetje moeilijk voor te stellen in onze tijd met zijn luchtvaart en ruimtevaart. Van een kosmos die onvoorstelbaar groot is. Maar aan de andere kant opgetild worden. En naar de hemel worden gebracht, is dat ook niet iets waar we ons toch wel iets bij kunnen voorstellen. De hemel is de plek van het volkomen leven. Van het geluk. Het is de plek waar God woont. En waar alles licht is. Zonder duisternis, zonder de ergernissen, zonder het verdriet, zonder de pijn die ons geluk in de weg zit. En daar is Jezus in opgenomen. Waar wij zo naar verlangen, het hemelse, daar is Jezus nu. Nou, dat is wel een feestvaart, toch? Dat is wel een feestvaart. Maar er zijn ook achterblijvers. Beneden op de aarde staan de leerlingen nog naar boven te turen. Ze kijken naar boven, naar waar Jezus is verdwenen. Het heeft iets van verlangen. Verlangen ze nou naar Jezus? Of verlangen ze naar de hemel? Is dat eigenlijk niet hetzelfde? Onze schriftlezing begint met een korte inleiding gericht aan Theophilus. Dat betekent vriend van God. Waarin de schrijver terugblikt op zijn vorige boek. Jullie weten wat het vorige boek toch is. We hebben het gehad op de pastorie gespreksgroep. Het vorige boek, dat is het evangelie naar Lucas. Dit is deel 2 van het evangelie naar Lucas. Dat noemen we dan Handelingen. En in het evangelie naar Lucas beschreef hij de daden en onderricht van Jezus. Dat is wat de leerlingen die nu op de berg achterblijven met Jezus hebben meegemaakt. Het evangelie van Lucas maakt heel duidelijk dat er iets anders was met Jezus. Hij was geen mens zoals u en ik. Er was iets heel bijzonders met hem. Jezus had iets hemels. Als je bij hem in de buurt was, dan voelde je je dichter bij de hemel. Jezus verspreidde geluk. Hij genas zieken van de meest vreselijke ziekte. Mensen in de greep van boze geesten die bevreden hij. Gemene uitbuiters die veranderden in de buurt van hem in weldoeners. Hij leerde over een andere werkelijkheid die hij het koninkrijk van God noemde.
Hij gaf aan de toenmalige Bijbel, het Oude Testament, een heel nieuwe hemelse betekenis. Hij wekte mensen op uit de dood, om ook zelf uit de dood op te staan. Waar Jezus was, daar was de hemel heel dichtbij. Bij Jezus was het pure geluk aanwezig. En daar op de berg vragen de leerlingen hem of hij snel het koningschap over Israël gaat herstellen. Met andere woorden, of hij binnenkort de hemel op aarde zal brengen. Dat binnenkort al het kwaad, alle ellende geleden zal zijn. Dan is het gelukkig pas echt. Omdat er geen schaduwzijden meer zijn. Omdat het lichamelijke in het geestelijke is opgenomen. Dat zagen de leerlingen bij Jezus na de opstand. Jezus was lichamelijk opgestaan, maar zijn verschijningen hebben toch een sterk geestelijk karakter. Maar zover is het nog niet. Jezus kan niet zeggen wanneer dat gebeuren zal. En dan wordt hij opgenomen in de hemel. Jezus die altijd iets hemels had op aarde en dat uitstraalde naar de mensen op de heen, gaat nu zelf naar de hemel. Daar is hij degene die nu het aardse in de hemel heeft gebracht. Hij verbindt nu hemel en aarde met elkaar. Al heeft het aardse nog steeds met pijn te maken, met onvolkomenheid te maken. En is geluk bij ons alleen maar een voorbijgaande gewaarwording. Toch is het aardse met Jezus in de hemel opgenomen. God is definitief mens geworden. In Jezus. Wij, zoals we hier zijn, wij zijn bestemd voor de hemel. Dat is het goede nieuws. En zijn geest zal afdalen en zich verdelen over de mensen. Gods geest zal geloof schenken aan de mensen. In het geloof dat de hemel nooit ver weg is. Maar altijd heel dichtbij. Op de hele aarde. En God geeft het geloof aan de mensen die het hardst nodig hebben. Het is geen kwestie van wetenschap. Geen kwestie van rijkdom. En kunnen gaan en staan waar je maar wilt. Ook daar heeft het niet mee te maken. Het is ook niet door politiek en economie te bereiken. God geeft het geloof. God geeft het. En dat geloof, dat God geeft, dat zegt dat wij bestemd zijn voor het geluk. En het geloof is een voorproefje op dat geloof. Waarin wij ons verbonden weten met Jezus. Waarin wij ons opgenomen weten in de liefde van Jezus. Waarin we deel hebben aan de beweging van Jezus om hoop en geluk te verspreiden. Iedereen streeft naar geluk. En toch is het zo moeilijk te bereiken. Omdat het leven altijd alledaags is. Maar er is een plek waar het echte geluk is. Dat is de hemel. In het geloof krijgen wij een voorproefje van het hemelse hier op aarde. Het hemelse geluk waarvoor wij bestemd zijn. En hoe zou je dat voorproefje van geluk op deze aarde met zijn ellende en zijn frustraties ook kunnen noemen? Hoe zou je dat geluk nou ook kunnen noemen? Als een voorproefje. Zou je dat troost kunnen noemen? Troost.
dat in de troost die het geloof geeft, we het dichtst bij het zuivere geluk kunnen komen. Dat het toch weer gaat om troost in dit leven. Met zijn moeilijkheden. Met zijn verdriet. Dat God toch heel dichtbij is bij ons. Dat hij ons niet loslaat. En dat hij voor ons zorgt. Dat de hemel echt niet meer ver is. Waar Jezus nu woont. Mens geweest zoals wij. Dat die hemel heel dichtbij is door het geloof. Dat is troost. We dachten zonder te kunnen. Maar we hebben het toch heel hard nodig. Ook in onze tijd met zijn vooruitgang. We kunnen niet zonder. We hebben er nog steeds over troost. En ik denk ook op Hemelvaartsdag. Amen. Laten we bidden. Hemelse Vader, wij danken u voor Jezus. Hij is één van ons en hij zit nu bij u in de hemel. Hij kent het aardse leven van binnenuit. Hij is een mens als wij en is nu bij u in de hemel. Deel heeft hij aan uw heerlijkheid. En wij zijn daar ook voor bestemd, voor uw heerlijkheid.
Daar leidt ons leven naartoe. En wij vragen u, geef dat wij altijd in de nabijheid van uw hemel mogen zijn. Dat wij dat geloof hebben. Dat u heel dicht bij ons bent. Dat wij altijd met uw liefde verbonden zijn door Jezus. Dat u ons niet loslaat. Dat u uw liefde schenkt aan ons. Juist in moeilijke momenten. Op momenten dat we verdriet hebben. Op momenten dat we ontevreden zijn. Dat we het niet meer zien zitten. Geef ons dat geluk. Dat u er bent. Dat wij verbonden zijn met u. En dat die verbondenheid nooit meer zal verdwijnen. Dat niets ons daarvan kan scheiden. Niets in de hele schepping. Goede God, u weet wat er allemaal gebeurt op deze wereld. Alle moeilijke dingen in ons eigen leven. Zoals ziekte. Zoals verdriet. Wij bidden u voor de mensen die het niet meer zien zitten. Die het niet meer zagen zitten. En daarom zichzelf tekort gedaan hebben. Zo vreselijk. En wij leggen hem en hen in uw hand. Goede God, wees met ons als het zo donker wordt dat wij dichter bij de hel lijken te leven dan bij uw hemel. Maar ook daar is uw hemel nooit ver weg. Zelfs dan geeft u om ons. Wij bidden u voor de mensen die leven in gebieden die meer op een hel lijken dan op de hemel. We denken daarbij aan Gaza. We denken aan Israël. We denken aan Oekraïne. We denken aan Rusland. We denken aan Congo. We denken aan Soudaan. We denken aan Ethiopië. We denken aan Eritrea. We denken aan Somalië. En zo gaat die lijst maar door. Zoveel gebieden op aarde. Waar mensen het leven elkaar onmogelijk maken. Waar geweld heerst. Dan mogen wij wel blij zijn met een stukje op aarde hier, waarin wij wonen. Dat zo prachtig is, waarvan we genieten kunnen als we er doorheen wandelen. We danken u dat we hier mogen wonen en soms zulke hemelse ervaringen mogen hebben van rust en stilte. Goede God, maar wees met die mensen die daar wonen. Geef dat wij mogen zien hoe u ons zegent. Hoe u ons zegenend nabij bent. Geef dat onze ogen daarvoor open gaan. Dat ons hart daarvoor open gaat. Wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. Goede God, u hoort. Uw zoon heeft het zelf gezegd. En alles waarvoor wij bidden is vervuld in het koninkrijk dat komt. En uw zoon leerde ons daarvoor bidden met de woorden: Onze Vader, die in de hemel zijt. Uw naam geheiligd. Uw naam komen. Uw naam geschieden, gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Is er nu gelegenheid om uw gave te geven? En daarna zingen we gezang 678.
1, 3, 4, 5 en 9 in het Fries. Ja. Dat ik nog wel. Dus zal ik even nemen, ja. Nog Dat ga ik net wel.
Wij van de kerk hier willen je me vreegje naaidertjes hier te blijven. En maar je koffie te drinken. En een cake te eten. Ja, willen we hier me voor vreegje en daarvoor uitnoeg je. Of net? Ja, hè? Ga van hier in vrede met de zegen van de Heer. De Heer zegent en hij behoedt u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede.